Waar het jood naar boeten zegt, kon er al haast geen vaststelling van meidje dat het juist er sa dwijl terug wie het weer in delen van uw provincie. Het zuidwesten van Friesland waard het hutstraffen. De wetroelest in benam wordt zijn wie zo slim dat de inwoners van het dorp het jood nog de hele dag de drok maar weer. In wat zijn op de Moeder de Jager is verslagjouwer Erit Science. Erit, wat just er nou nog van al het wetter? Ja, dan zeiden ze het eind al. Het is skitterend waar. Een soort wetter is al opdroegen. Toen ik even mannen herinneren, zeg ik in de lond zeg ik nog wat wetter steen. En dat is eigenlijk alles wat ik hier nog vind onder het wetter. In de steden is ook alles zo voortzakken. Het enige wat oerbloot, ja, dat is de skeer. Zwitserse buien die voelen dus juist morgen in het zuidwesten van de provincie. Oerenlang komt het mij bakken uit de hemel in Zuidwest-Friesland. De Rijn bloot hier meer dan in orendeel van uw provincie hingen. Het trog op de meeste plakken meer dan 100 mm onder een kont. Op het moment loopt het mijn kelder in. Maar omdat het nog zo hoog is, is het vechten tegen de bierkaai. Het water rent onder het huis terug, dus onder in de kroeprom wordt het net weten. Een pomp moet uitwisselen, zodat de meesten alle wat snel die kelder weer zo droog mogelijk kunnen krijgen. Alles stroept je dus volslijn onder wetter. Al komt dat nevens verskaat te bewennen, zeg ik toch orenzaken. De zo heegnedig investeerd worden matten in de riolering. Die had te min capaciteit. Ja, wij zijn wel iets beetje klein, maar de brandweer die staat je nou wel te pompen al draaien heel uren. Alleen het helpt net. En ja, de gemeente heeft plan voor het verbeteren van de riolering of wat dan ook, maar er gebeurt gewoon niks. We zijn er wel een beetje klein mooi als buurt. En ondanks alle ellende smiet het wetter ook nog wat willen op in wat zijn. Ja, dat is ook willen, maar vanzelfs ook dus die skeer. Wat kwam tot zin, Erit? Ja, je naast me is het droeghoek van deze moene die het zinwurdig broek wordt als hout, of eigenlijk als er worden meubels in maken, een meubelmakkerij, zo mag het zien. En er zit vanzelfs dure apparatuur in. En het wetter dat stiet eens ja, tot onder dat apparatuur. Dus de molenaar die zei ik tegen me, ja, het is afwachtje wat die skeer dan is. We laten eens, kijk als mijn mobieltje als die in het wetter vallen is, dan ligt hij even droegje. En dan juist, ja, altijd het nog dood. En dat is wat de meesten hier echt doorgaan met de apparatuur. In de kelder van de pleats hier in het dorp, ja, in de kelder van de pleats, dat is die ek wetter en dat is die ek vol. Ja, zij haar skeer als Biggelix bierfusten die beginnen te rossen. Ja, zij zeggen, we moeten echt nog afwachten wat dan die skeer is. Ja, dat moet dus al hier nog duidelijk worden. Dat de gevolgen grut binnen voor het dorp, dat is ook net vreemd. Want de waaramateurs zeggen records rond delslag in een periodentijd. Erit Gilons bij Ipe Albeda in Laaksem. Wij zijn echt het laagste punt hier in de oude kern van het dorp. Dus de kelder is altijd wel een punt wat gewoon echt helemaal leeggepompt moet worden. En de brandweer buiten. Zo leidt een soort boerenland erbij in de omkrieten van wat zijn. Het wetter kan kwalijk voet. Nou, wat je wel in de gaten is dat er even wat. Maar regenmeter, die wordt officieel gebruikt op officiële KNMI-stations. En in die maar regenmeter, er zit een opvangbakje in, een reservoir nemen we dat. En er is 60 mm in. En dat deltslag die mist dan in maatglas. Daar leeg dat alle in. En dan komt tot een bepaalde hoeveelheid. Hoeveel hou je nou juist er met neer? Om 24 komt het jochen. En hoe bijzonder is dat? Dat is heel bijzonder, dat gebeurt nooit. Als je een die heeft meer dan 100, dat is een unicum, maar dat gebeurt eigenlijk niet. Als er een die heeft bijvoorbeeld van 30 of 40 mm, dat is al redelijk wat. En dan geeft naar 50, 60, dat is ook al een unicum bij wijze van spreken. Normaal valt er in augustus een millimeter of 80. Maar bij de 80 mm, en dan als het nou haast rond 24 heeft bij wijze van spreken, dat gebeurt niet. Nou, dat binnen dus de ware records, maar het binnen ook gevolgen voor de mensen die wat zijn zelfs. Wij zijn echt het laagste punt hier in de oude kern van het dorp. Dus de kelder is altijd wel een punt wat gewoon echt helemaal leeggepompt moet worden. En de brandweer buiten die pompte om het leven, maar dat viel zoveel water dat het gewoon bijna niet te doen was. Op een gegeven moment stond voor huis al een hoop water en toen weet ik op een gegeven moment van nou, dan moet ik maar zijn maar een molen zien. Want daar is meestal in een van de leegste punten van de dorp, dus altijd een probleem met een bult water.
Nou ja, toen kwam ik hier en toen wie het al gebeurd eigenlijk, want toen stond ik maar even tot de knippels in het water. Ja, wij zijn wat dat betreft een beetje het afvoerputje van het dorp, hè, de riool en met Hork en daar komt alles hierheen. Ja, we hebben wel eens vaker in het water staan, alleen dan houden we een centimeter, dat zien je wel op. Vandaar dat ik zo'n zekkersdeel zetten hier, maar ja, dat hier tot 40, 50 centimeter komt, ja, dan ben je kansloos. En dan komt het er van alle kanten naar binnen. Je staat en je ziet het pand binnenlopen, maar je kunt op dat moment eigenlijk gewoon niet veel doen. Toen hebben we de brandweer gebeld en het bouwbedrijf van de Meulen die heeft zandzakken gebracht om de deuren gelijk te barriceren. Maar waar zit de skeer nog correct hier? Hè? Nou, als je uit die machine, dat die motoren er stikken binnen, dan hebben we toen €1000. We lieten het nog eerst in rustig droegie. Het spul hier zetten dat het goed luchtje kan. En in de ring van de week en dan gaat het proberen. Want ja, we nou natuurlijk de knop omzetten, dan weten we zeker dat die machines er nou in binnen. Dus dat moeten we in de ring van de week blijkt ik pas echt wat de echte ski is. Het is, als we zulke regens blijven krijgen, dan gaan we dit houden. En dan is het, we moeten toch wel naar een oplossing gaan komen. We kunnen natuurlijk niet altijd maar gewoon 2 dagen dicht gaan om je pand schoon te maken. En hopen dat je je apparatuur en alles kunt redden. Zou de gemeente net wat meer ingrijpen moeten? Ja, deels loopt het dus op particulier terrein. Dus daar zal ze de samenwerking zieken moeten van hoe kunnen we dit het best oplossen. Want als je ophegen is het natuurlijk net, want dan bloeien we alsnog in je van de legere punten. Want ja, als het ophegen is, dan moeten de molen en de droegscheuren moet ik maar hem heen. En dat geldt ik voor de huisjes die hierachter zitten, want ja, die staan ik leeg, dus toen juist er ik onder water. Ja, dus dat wordt nogal wat. Nou, mensen in de regio ben ik dus kritisch op de gemeente Zuidwest-Friesland. Erik, wat zei de wethouder daarover? Ja, de wethouder Erik Faber die had zijn volgend jaar in 2022, dan wordt de capaciteit van de riool wordt verhegen. Maar hij zei echt van ja, dat zal net de oplossing wezen voor extreme buien zoals je juist jongen had. Hij roept ook mensen op om hun eigen verantwoordelijkheid te nemen.